Duizend plekken, naam die gaat party, waar allemaal om te dansen. De kan blij, zokkie, lang aan en wat die nacht hier. Met vrienden om jou voel je zo poekie. Bij die gaat party, dans ons samen, vluchten en lach. Dit is ons plan, uw vrienden maak. Die dansvloer schijn niet bij ons, is die pret altijd vreemd. Die muziek klopt en die ritme is recht.